Eerste aanspanning komt binnen met wagennummer 184. We are looking at 184 GPD Melle, sired by Matthijs 504, together with Augustinus Hoekstra. Rense GDV with wagon 307, sired by Auwert. On the reins, Suzanne Wind. 94, Mart van den Noestenhoeve, Rommert 498 is the sire, and driven by Age Okkema. And then the top three, number 10, Reitse van der Polen, sired by Wander, and driven by Merle Veuring. 102, Minse van Lansdouwen, sired by Nane, and driven by Nico Kalis Junior. And the last one coming in, carriage number 34, Stal Okkema's O'Malley, sired by Marcus, and driven by Jelte Hoekstra. We are complete and we're going to start the competition. And you know the drill. The words speak for itself. The horses will let you know. De nieuwrijders is dat iets zo staan met GPD Agon. De medische lofkuur van de Wel met het hangers. Die gaan bij weg komen vanuit deze hoek. Hengsten ruimen. Eerlijk voor de druk-inspectie Dingewicht staat Thomas van Rijden voor de jury. And before the competition starts, the judges always have to check the harness. Het is dus echt razendspannend met 3 aanspanningen op gelijke hoogte. Nu zal het de deur inzetten over de razen. Muziek voor de Kopmans, genieten van de hengsten, de ruimte, de toekomst, 4, 5 en 6 jaar. Ieder paard in zijn eigen houding. Ieder paard met zijn eigen specifieke beweging. Mooi wat ik. Op de tribune, wat mooi. Eerst hier hebben we alweer. En Suzanne gaan we richting de linkerhand. Beste Bakkelen. Spannende set. Mooi. En dan zeggen we het op. En moet het zo wel een keer gebeuren. Wat vindt u? Opstellen nummer 10. Opstellen 102. En binnenkomen 94. Dan opstellen 34. 307. 184. Ja.
Jury beslist, dames en heren, dat we 3 gaan overkampen. Gaat nu om de hoogste punten. Waarbij er nog 2 paarden aanwezig zijn die aan de leiding geven met 19 punten. Gaat nu tussen de nummer 10 rechts van de koning van Baandenweg 1-2 met Mengele Keuring. 102, Litsen van Amstouwen, na de 94 tweede baaner, met Nico Kalis junior. En de nummer 94, Kwart van de Stoelpen van de nummer 94 met Adem Klaar. Een beetje in Leeuwarden. Mooi. Gedragen door het publiek. Gedragen door het publiek. Oei, oei, oei. Kijk, ze gaan daar. Ah, dit is een machtig hoor mensen. 3 geweldige paarden. Stoer, uitstraling, ras en beweging. Nou, dat sticht niet de jury. Dit wordt spannend. Dit wordt super spannend. Roggels en achter. Jury kijkt nog een keer. En het wordt nummer 10. 102, 94. And we have the score. Dames en heren, zoals u mij toegekomen met 3 bussenfans. And she came here with a bunch of fans. And the fans are in the audience today. Placed first, number 10, Reitse van der Polen, together with Merle Veuring. Ja, nou, die zal weer aan het rekenen. En ik denk dat die gaat de toelichting zorgen. And we're going to listen to the judge, Jenny Veenstra. Nu ziet u waarom wij deze sport zo geweldig vinden. Hè? And you can see here why we really love the sport. Kijk nou naar jullie. You can see the horse looking at the audience, showing his movements. He actually didn't take any wrong step. And this is one of the things we want to see in a young show driving horse. Well presented and a big compliment to our winner. But on a very, very, very good second place, Cadillac number 102. And this horse is improving during the competition. And we could see him getting more and more on the uphill movement there. And then the third place, Cadillac number 94. This is a beautiful future horse. In the front he was a little bit uneasy. And what we need is a little bit more stability there. And that's why he has the third place. Congratulations. And then the overall placement. Starting with the 6th place, GPD Melle together with Augustinus Hoekstra. Ze zijn samen weer paraat. Alex Tebor en nog een wit daarbij aanwezig. 6e dus in eindstand. GPD Melle aan de 6e prijs aanreiken. And then coming forward, number 5, 307, Rense GDV together with Suzanne Wind. Op een 4e plaats en het eindstand van de 3. Placed 4th. De waternummer 94. Wagon number 94. Mart van den Noestenhoeve with Age Okkema. Next,
We hebben gisteren weer begonnen, dames en heren. A young stallion. Met doorverwezen naar de voorrijden. And this is one of the stallions that got selected to the presentation days. Dit was bij aangereikt. Aangewierp in de finale. Was al een mooi succes voor Mark van der Woesthoven. Doorverwezen dus naar de voorrijdagen. In eindstand de vierde en een derde plaats hier vandaag in de finale. Ja, en dan komen we bij de toppunt zo dicht bij elkaar. And then we're going close together for the final. Placed second, Jelte Hoekstra, together with Stal Okkema's O'Malley. 26 points. Oerlosvaar, voorzitter van de CDW als eerste. Dan hebben we nog twee aanslangen, een controversial mensen. And only 1 point difference between the number 1 and 2. Second place for Minse van Lansdouwen. Nico Kalis Jr. Tweede plaats. Second place. Mooi sterk was mensen. Zeg maar heel dicht bij elkaar. Maar op 3 kansen hebben ze voor Eindhoven. Het moest vandaag echt gebeuren. Dat geeft aan dat de kwaliteit aanwezig was in deze rubriek. Speaker Bert is talking about the quality of the horses. They were scoring about the same, so today was decided. Winnaar in de finale is aanspanning nummer 10, de kampioen Reitse van der Polen. And the winner is Reitse van der Polen, together with Merle Veurink. And of course, a nice prize-giving ceremony for this horse. And you might recognize him because we saw him yesterday, Reitse van der Polen, together with his sire Wander 512. En nog de wit in ons kunnen betrokken bij de huldiging. Wat een mooie zegentocht voor de winnares Merle Veurink, het Reitse van de Polen van Wander 512. Hoe? Dit. Check. Rood-wit-blauw. Flowers and the ribbons in the red, white and blue. And we're going to enjoy, of course, a nice lap of honor. Hele plaatjes hier te doen. En dan kunnen we denken. Dit gaat mee. Ja, dit gaat mooi worden, denk ik. Want ik zei al, met ongeveer 3 bussen waar de mensen hier naartoe gereisd. Kostenpatiënten, ik wil dat de hele weg van mij is er. Dus we gaan er nog een triomftocht van maken met z'n allen hier in het mooie Leeuwarden. Voor Reitse van de Polen met winnares Merle Veurink. Muziek! Wens, kijk eens hoor, kijk eens hoe deftig. Wat een kop, wat een beweging, wat een vaart. En dan komen ze allemaal. Mensen, ik denk dat het applaus nog even moeten laten opnemen. We hebben de aanstelling Reitse van de Polen, Merle Veurink. Super, wat een maat. En dan wordt in de plaats Reitse van Lansdouwen, Nico Kalis Jr. Gevolgd door Stal Okkema's O'Malley met
Jelte de Hoekstra. Twee spanningen kunnen zich direct aanhouden. Hoop dat de wel moet opgespannen worden. En de hele baan is voor jou. Zo nog even meedoen. Kom op, muziek. And look how beautiful this well-deserved winner. Look at the front leg. Look at the posture. Heritage of the stallion, Wander 512, this stallion. Young stallion Reitze van der Polen. And according to the